We staan hier in het gebouw van CLO, waar dus dan de militairen vandaag besluiten nemen over enkele punten. Ze hebben al een besluit genomen over die 150% verhoging. Ze eisen dat en de ALV heeft meegestemd. Ze hebben ook gestemd over een dokterskaart, premium dokterskaart. De militairen gaan ervoor. En nu stemmen ze over 25 november als ze mee gaan doen met de défilé of niet. We nemen u mee. Doen wij mee? Wie is voor? Wie is tegen? Wie onthoudt? Wie onthoudt zich van stemmen? Wie onthoudt zich van stemmen? 2. Hoeveel? 3. Maar de mensen zitten daar buiten. Ik zie dat. 3. Wie onthoudt zich van stemmen? Wat hebben jullie er vandaag begrepen? Moet ik dat verklaren? Waarom ik mij onthoud van Ik heb het over de militairen naar achterin. You want wakani kili of you know one wakani. Zonder verroeping. Dus dat wil zeggen dat 2 mensen tegen hebben gestemd. Oké, wij hebben een vraag. Hallo. Nog even. Oké. Wij van het bestuur hebben nog een laatste vraag. Dit is een zeer belangrijke vraag. Gaan wij leden van de bond in beraad? Wie is voor? Als wij van de bond in beraad gaan, dat wil zeggen. Kijk, laat me duidelijk. Ander woord voor beraad is actie. Gaan wij van de bond in actie? Wie is tegen? Wie onthoudt zich van stemmen? Maar de mensen kunnen staan. Zie je? Dan vraag ik dat ze naar binnen komen. Hallo. Ja, hoeveel mensen staan zien? Hier? Militairen? Nog 1 keer vragen dat ik weet waar ik het vraag. Gaan wij lieden van de bond in actie? Wie is voor? Wie is tegen? Wie houdt zich van stemmen?
Nog altijd live vanuit het CLO-gebouw waar de mensen dus dan stemmen voor in actie gaan of niet, in beraad gaan of Van niet. het vakbond hebben nog één keus. De zaken die hier zijn aangekaart, salarisverhoging, medische zorg, begrafenisfonds, dat wat. Als dat niet is geregeld, wordt het in die geregeld. En wij van de bond vragen de leden, de mandaat. Kunnen wij dit voor een laatste keer benadrukken? Voor een laatste keer, benadruk het weer, voor een laatste keer met een schrijven sturen naar de president. Dan is het zo dat de militaire vakbond per vandaag in actie gaat. Wij hebben lang volgehouden voor dit moment. Het is een moment en het is een signaal die wij moeten sturen. Hoe nego vet naar een man. Maar wij willen hebben waar wij recht op hebben. En wij willen het bespoed hebben. Want if de man op de sani toe, dan spoed de mij kote voor man, op de afdeling, dan kan man dus doen wat sani. En wij willen dit nu hebben. Wij van de vakbond willen dit nu hebben. Dat wil zeggen dat wij niet alleen optrekken. Wij hebben gesprekken gevoerd. Wij gaan samen optrekken met de gepensioneerden, de ex-militairen, de burgerpersoneel en wij gaan ons geld gaan zoeken bij de president. Wij gaan ons salarisverhoging gaan zoeken bij de president. Het is niet van belang dat wij nu hier via de media een datum aankondigen wanneer wij naar daar gaan. Vanwege strategische redenen. Maar als de leden van de bond aangeven, ik benadruk het, aangeven dat wij morgen ook een zoeken money, dan kan maar ook een zoeken money. Als wij morgen, dat wil zeggen, morgen gaan wij naar de president, wij gaan naar de assemblee en wij gaan met man en macht, wij gaan iedereen verzamelen en wij gaan daar en wij gaan vragen wanneer wij die loonsverhoging krijgen. Het moet wel duidelijk zijn dat voor 25 november alle militairen, burgerpersoneel, gepensioneerden en ex-militairen die loonverhoging krijgen. Ik benadruk het. Morgen gaan wij naar het kabinet van de president en wij gaan de loonverhoging. Ik benadruk het. Vanaf vandaag gaat de vakbond in actie. Wij gaan met iedereen morgen vertrekken. Maar braden en assa, we lopen allemaal. Wij gaan geen chaos creëren. Wij gaan met iedereen, met man en macht, maar in vrede we gaan naar binnen. In vrede we gaan zoeken, sang de man zoeken en in vrede we draaien op elkaar. No man, nego fit naar no man. Wie is de man wat op je uit? No man, nego fit naar no man. Laat dat wel duidelijk zijn. Ja.
vertrekken morgen vanuit Vermeerensweg. Wij gaan naar het kabinet. Wij gaan eisen voor die loonsverhoging. Morgenochtend ben ik daar. Ik ben paraat. Morgenochtend ben ik 7 uur daar. Dat wil zeggen, Tamara Mate, de Mitoros die Birundabe, gaan wij afmarcheren naar het kabinet. Wij gaan opeisen wat wij moeten krijgen. Wij gaan opeisen wat wij moeten krijgen. Alamang di dalam uniform, di auto di uniform Tamara. Tamara, ugusuko amo di sa demang ugusuko. Ugusuko alasan sa demang ugusuko. Mereka panah-panah mobiliseren. Mereka ini mobiliseren. En als wij knap zijn, gaan wij ons vrouw, vrienden, opinie op ons te mobiliseren morgen. Wij hebben iedereen noemde morgen. Marie! Maria! Maria! Hierbij sluit ik de vergadering. Serenang! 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 Wilde u dat gedeelte nog? Wie had het gevraagd? En het besluit is dus dan genomen. De militairen gaan dus dan in actie. En dat zal dus dan vanaf vandaag zijn ze dus dan in actie. En ze zullen dus dan morgen richting het kabinet van de president gaan. Om dus dan hun zaken op te eisen. Het gaat om een premium dokterskaart. Het gaat om een salarisverhoging. Want daarop zitten ze echt van 150%. In 42 jaar zijn de militairen niet goed geaccommodeerd, geven ze aan. En ze eisen dus dan een verhoging hierbij. Dus het wordt morgen heel spannend in Suriname, wanneer we voor de eerste keer na lange tijd de militairen zullen krijgen die op... Nog altijd DTV live vanuit locatie. En we praten dus, we zullen zo direct praten. Tenminste, de media zal dus dan praten met de voorzitter. Ja, met de voorzitter. Meneer Cairo, we zijn live. Ja. Het besluit is genomen vandaag. De militairen gaan in actie. Ja, het besluit is aangenomen vandaag. De militairen gaan morgen in actie. De bedoeling is dat de militairen morgen een vreedzame actie. Wij gaan vreedzaam actie ondernemen morgen. Wij gaan morgen, de tijd kan ik niet doorgeven, maar wij gaan morgen richting het kabinet. Dus zodat alle ex-militairen, gepensioneerden, burgerpersoneel en de ex-militairen worden opgeroepen om deel te nemen aan deze actie van morgen. Ja. Hoe was de vergadering? De vergadering was prachtig, u hebt het gezien. Ik ben blij met de opkomst. En ik had het niet anders verwacht. Er zijn nog meer militaire collega's die hier willen zijn. Maar vanwege de verre afstanden, anderen hebben geen vervoer, de mannen voor die boomba. Dus kunnen die mannen zich vandaag niet aansluiten. Maar morgen zult u zien dat, dat wij de kracht van de bond zullen bewijzen morgen. Ja. De opkomst zal dus dan enorm goed zijn, zeg je. Wij verwachten een heel goede opkomst morgen. Ja. Jullie gaan voor die salarisverhoging. Is dat voor jullie het belangrijkste in het geheel? Voor nu is dat het belangrijkste. De minister heeft al aangegeven. Dat is wat zij zegt, dat binnen 2 weken wij een premium SZF-kaart zullen krijgen. En wij kijken daaruit als wij dat krijgen of wij dat niet krijgen. Ja. Hoe zal de actie eruit zien morgen? Nou, het is een vreedzame actie. Wij gaan niet voor chaos, maar wij gaan letterlijk voor een vreedzame actie en wij gaan morgen richting het kabinet. Ik heb al aangegeven.
Men moet mij nu niet verwijzen. Ik heb het vaker aangegeven dat het gehoor naar de militairen er niet is. Men luistert niet naar de militairen. Of men luistert en men geeft geen reactie daarop. Men laat de militairen gewoon rechts liggen. De tijd is nu aangebroken, Suriname. Het volk van Suriname mag te alle tijden gerust zijn. Maar de tijd is aangebroken dat wij nu zeggen tot hier en niet verder. Uno mamoro. Die mannen kunnen het niet meer aan. Als jullie vanavond worden opgeroepen om toch even te praten, zal de actie dan even aangehouden worden? Als wij vanavond worden opgeroepen, wil zeggen dat wij zwart op wit willen hebben. Oteng, de man ook iets van loonsverhoging. In ieder geval moet het voor 25 november zijn dat er een loonsverhoging komt. Ja. Dus jullie doen niet mee aan de défilé vooralsnog? Zonder de loonsverhoging doen de leden van de vakbond niet mee aan de défilé. Wat is je oproep? Mijn oproep bij deze is, volk van Suriname, landgenoten, alle militairen, alle leden van de bond, gepensioneerden, burgerpersoneel, ex-militairen. Het is een rechtvaardige strijd die wij morgen zullen aangaan. Morgen kom niet alleen, maar kom met je vrouw, kom met je vriendin. Omdat if één no motiveer you, you no man gomoro fara. Wij militairen zeggen thuisfronters. If you thuisfront no motiveer you, you no man gomoro fara. De thuisfronters zijn ook uitgenodigd om samen met hun, ik benadruk het, samen met hun naar het kabinet te gaan. Voor zoeken waarop we recht erop hebben. Zullen jullie de president vooraf melden dat jullie gaan? We hebben de president een brief geschreven. Suriname moet goed luisteren. Wij hebben geschreven naar de vicepresident en naar de president zonder resultaat. Men heeft niet gedacht, kom ze nou aan het maar wees nou alleen misschrift dat even, maar kom ze nou aan het maar. En men heeft dat niet gedaan. Nogmaals, men moet mij niet verwijzen van niks. Ik heb niet ervoor gezorgd dat morgen actie wordt gevoerd. Ik heb meerdere malen gevraagd, hoe taki, hoe luku, hoe kan je de man, hoe kan je de man loonsverhoging. Het is de eerste keer na lange tijd, zoveel tijd dat de militairen weer in actie gaat. Hoe voorbereid zijn jullie? Wij zijn heel goed voorbereid. Ik mag u zeggen, wij zijn heel goed voorbereid. Wij zijn heel goed voorbereid. Ja, het zal vreedzaam zijn dus. Het zal helemaal vreedzaam zijn. We blijven het volgen, dank u wel. Dank u wel. Super, en dat hebben we gehad. De militairen gaan in actie morgen. En dat horen wij dus dan hier in het CLO-gebouw. Gaat hier van naar buiten, ja. We horen dat hier, dat ze dus dan het besluit hebben genomen om in actie te gaan. En ja, die informatie hebben wij. We brengen het natuurlijk voor u live vanuit... hoe gaat het met u? Oh, goed, meneer Harderwijk. Ja, en zeg je van de kogel is door de kerk? Ja, het is door de kerk. Ja. De militairen gaan in actie. Na lange tijd krijgen we dat weer. Als we het met trots moeten zeggen, denk ik niet. We mogen... Het hoeft er niet zo ver te komen. Maar ja, ik vroeg de voorzitter nog even, als de minister jullie vanavond roepen van hey, Dan Kotaki. zijn we er. Ik ben er in ieder geval. Ik wil graag praten. Opschorten van de actie dan? Als ze komt met gerealiseerde doelen, Ja. dan sowieso. Dan vind ik het prima. Dan heb ik er geen moeite mee. Maar ik ben nog een beetje huiverig voor de straat, omdat de politie ook nog op straat is, toch? Ja. Je hebt dat niet Niet graag. verstandig, Ja. nee. Ja. Nee, persoonlijk heb ik het niet graag, nee. Maar je doet het omdat het moet. Ik doe het omdat ik lid ben van het bestuur en we hebben één body. Ja. Mooi. En men praat over een vreedzame Ja, actie. dus de bedoeling is dat we het vreedzaam doen. We gaan niet gek lopen schreeuwen. Toch? We komen daar, je moet zien dat we er zijn. En dan gaat het bestuur met zijn brieven naar binnen als we de gelegenheid krijgen. Dan gaan we naar binnen en dan gaan we even kijken wat men kan betekenen. Ze willen het voor 25 november, het is kort dag. Want ik vraag me af hoe een défilé eruit zal zien zonder militairen. Het is geen défilé toch? Nee. Het is in principe, ik zie die défilé als show me what you have. Ja. Toch? En als de militairen er niet zijn, de politie is er niet, de brandweer is er niet.
what do we have? Daar hebben Moeilijke we tijd in niks. Suriname, hè? Vreselijk. Moeilijke tijd in Suriname. Dat hebben we Vreselijk niet moeilijke gehad. tijd. Nee, nee. Ja. Nee, maar het is handig als de gemeenschap gerustgesteld wordt. We komen niet om herrie te schoppen. Toch? Jullie komen voor jullie belangen. We komen echt voor onze belangen. Ja. We komen niet om mensen af te maken. We komen niet om niemand kapot Niet te om slaan. over te nemen. Nee, we gaan niets overnemen. We willen wel onze eigen leventjes overnemen. Ja. Toch? Want nu wordt het echt gedraaid door de staat. En het is niet fijn. Veel succes. Dank u wel. Ja, en zo bij voor even praten met de mensen hier. Hey, de kogel is door de kerk. De militairen gaan in actie. Dat hebben we bijna jaren niet gehad. Dikati de Mabotaki. Het is geen kwestie van dikati. Het is gewoon, we gaan voor wat we recht op hebben. Dus bij deze kan ik de samenleving gewoon geruststellen. Dus landgenoten, wees die gerust. Het is geen middel van koep of hoe je het wil noemen. Dus we willen gewoon opkomen voor de rechten van de militair. Ik kan ook eens 1980 bakken naar alle soort broeien. Kondre Abra. Dat is niet op onze agenda. Sowieso niet. De samenleving kan gewoon gerust zijn. Ja. Maar ik ga jullie genoegen nemen met minder dan die 150% die jullie vragen? Ja, de maximale is eigenlijk 30, maar als we meer mensen hebben. Nee, ik bedoel die 150% verhoging. 150% verhoging, oké. Als het niet gelijk in 1 keer kan, dan gaan we gewoon in cyclussen doen. 3 maal. Ja. Als dat niet kan, moet je gewoon een risicotoelage opzetten. En dan krijgen we een risicotoelage met 75%. Dus we zijn open voor dialoog, om even te praten over de Tory. Ja, we kunnen nog praten, maar er wordt geen gehoor gegeven. Dat is het probleem. Iedere keer krijgen we hetzelfde te horen. En de militairen zijn al moe van dat. Als je constant naar je leden toe gaat en je zegt van, hé, dit hebben we gehoord vandaag. Morgen weer hetzelfde. Wat gaan we dan krijgen? Men gaat ongerust raken. Ja. En we hebben geld nodig, de leden hebben geld nodig. Het geld waarmee we nu leven is niet toereikend. Als je 8000 krijgt, je moet voeding gaan kopen, is al bijna 2000. Dan heb je nog niet alles gekocht. 3000 huur, dat is geld al op. Hoe verder? Ja. Maar ik vraag me af, hè, de power van een bond naar de leden. Zullen we dat morgen op straat zien? Dat de leden zullen opkomen om te laten zien van uno mamoro amonimus oppo. Weet je wat het ding is? Men houdt de militairen voor de gek. Men zegt de militairen, ja, je mag niet gaan staken. Maar nu dat er een bond is, ben je bij beschermd. Daarom hebben we de leden ook gezegd. Daarom zeggen we de militairen ook dat ze komen registreren. Want als je geregistreerd bent, dan sta je beschermd. Kunnen we te alle tijden beschermen. En vooraf als je in actie gaat of een actie gaat ondernemen, hoor je af te stemmen met de bond. En dan gaat de bond beslissen of het een goede actie gaat zijn. Zo niet, kappen we het af. Dan sta je niet meer beschermd. Ja. Maar hoeveel leden hebben jullie ongeveer? Hoe boem, hoe kan ik even? Opbouwleden ga ik nog niet prijsgeven. Maar we hebben genoeg. Genoeg om indruk te maken dus. Precies. We hebben genoeg. Ja. We blijven het volgen. Dus kan de samenleving gewoon geruststellen. No, no de, wat is abisur dat die, wat even was ik we big job. Nee, we willen gewoon even een goed gesprek hebben met de president. En dan kijken wat we uit de bus krijgen. Alsjeblieft. Succes. Yes. Ja, en de is aan amoni zou ik zien. Nou, ik de eens. Amoni moest verhoogd dus. Ik moet voor 150% dat is op takude. Ja, dus iedereen komt uit dus. Nee, temi ook mijn vrouw met chin dat bijna naar mijn next. Ja. Maar dat is even laat ik dit naar amoni geven dat van je doen. De make moeite voor je money. Want if je hebt 2 vrouwen, dan gaat 2 chin. Dat bijna in Maar wat vrouw noem je hem abito? Nou, aan de van oru. Ik heb 2 vrouwen. 2 vrouwen. Maar dat je nog maar pijlen is dat niet te gaan moeten zijn kiezen. Wel, zolang je roko terang af je vinden. Ja. Dus, maar om ongeveer je verdient. Wel, amoni zijn we verdient. We verdient 5000 zoveel, maar nu van mij bevorderen.
Jij komt moro heen. Ja. Dus En dat Nosari? no, sorry. Money moest de moro. Ja. Ja. Abu Brada, wat checking? Ja, dat is waarheid. Hij heeft 2 vrouwen, hij moet voor alle 2 zorgen, zegt hij. Maar goed, dit is live vanuit CLO, waar de militairen... Mag ik ook een beetje stroop van jullie? Militairen dus dan actie hebben aangekondigd. Morgen zullen ze dus dan op straat zijn. En dan zullen ze dus dan een stem laten horen. Ze eisen een 150%, dankjewel. Ze eisen een 150% verhoging. En dat willen ze hebben. Ze gaan morgen naar de president. Ze lopen naar het kabinet van de president vanuit de kazerne. Lopen ze dus dan naar het kabinet van de president. DTV was op locatie. Nieuws op eerste hand, dat wil zeggen, als je DTV hebt gekeken, dan heb je het nieuws direct. Ja, dit is wat we krijgen. Morgen zullen we ook heel vroeg op de been zijn. Want de politiebond gaat naar de opleidingscentrum. Want daar zullen dus dan kijken welke maatregelen getroffen zullen worden tegen de recruten die vandaag en gisteren en vandaag waren bij de ALV van de politiebond voor DNA. Dus ze gaan dus dan ook kijken wat het lot is van deze heren. Maar goed, dat zullen wij heel vroeg in de ochtend voor u brengen. Dus tabaraman, teka wiki vroeg, want 6:30 zijn ze daar. En we proberen ook 6:30 daar te zijn om het verslag voor u te brengen. Maar later op de dag hebben we dus dan ook de militairen. Dus we hebben een hele drukke dag morgen. Maar DTV is overal en we brengen het nieuws voor u. Vandaag heb ik gestaan met Roberto Omskerk, zoals altijd de beste rastaman van Suriname. Ik ben Gerald Hadruijk. Ik ga even drinken hoor. Tot later. Je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express.